Ik ben er gewoon nu klaar voor en ik wil die Olympische medaille binnen gaan halen. Ik ga wel echt voor een Olympische medaille. En ik vond het zou fantastisch zijn als ik Olympisch goud zou halen. Ja, dus toen ik Mark Huizinga Olympisch kampioen zag worden, dacht ik wel, oké, dit wil ik dus ook. Ik wil ook naar die Olympische Spelen. En dat je daar nu zelf mag zijn en dat er misschien wel een klein meisje nu kijkt van, ah, Jules Fransen staat op de Olympische Spelen, hoe te gek is dat? Dat wil ik ook. En dat is wel heel cool. Ja, dit is natuurlijk wel het moment waar het om draait. Ik mag eindelijk nu zelf als individu meedoen aan de Olympische Spelen. Hiervoor heb ik twee generale repetities gehad in Londen en in Rio de Janeiro. Daar waar ik in Rio zelf geplaatst was ook nog eens. Maar in judo mag er maar één iemand naar de Olympische Spelen in één gewichtsklasse. En nu gaat het er wel echt om draaien en mag ik eindelijk op dat toneel mag ik mijn kunstje doen. En daar ben ik wel heel erg trots op, ja. Ja, ik ga niet naar de Olympische Spelen om mee te doen. Die mooie slogan die ze hebben met meedoen is belangrijker dan winnen. Nou, daar ga ik niet in mee. Ik ga wel echt voor een Olympische medaille. En het zou fantastisch zijn als ik Olympisch goud zou halen. Als ik kijk naar de wereldranglijst en naar de afgelopen WK's ben ik natuurlijk derde geworden. Het zou te gek zijn als ik een bronzen plak zou halen op de Olympische Spelen. Daar zou ik heel blij mee zijn natuurlijk. En hoe hoger, hoe beter. Maar een Olympische medaille, daar teken ik voor, ja. Ja, de voorbereiding die is niet helemaal gegaan zoals gepland. Ik ben een persoon dat best wel gestructureerd en georganiseerd is. Dus ik hou liefst de touwtjes in eigen handen. Maar de realiteit heeft wel uitgemaakt dat niet altijd te controleren is. Mijn vader heeft op 8 februari jongsleden een zware hersenbloeding gehad. En dat heeft een grote impact op onze familie, op het gezin. We hebben een eigen slagerij thuis, dat is de derde generatie, dus al meer dan 100 jaar bestaat die. En die hebben noodgedwongen moeten stoppen. Dat is best enorm heftig geweest en nog steeds. Alleen, we hebben toen bewust met mijn eigen team ervoor gekozen om die 3 maanden tot en met april echt te zijn voor mijn ouders, voor het gezin. En alles daar zo goed mogelijk op de rails te krijgen. Maar ik heb daarin ook bewust ervoor gekozen om toch dat EK te doen eind april. Puur om mezelf, als het ware, voor mijn hoofd te slaan van oké, it's time to wake up en tot hier en niet verder. Het is natuurlijk wel zo dat op het moment dat zoiets gebeurt, dat je nog meer die motivatie en die drive hebt om daar die Olympische medaille te halen. Want er is niemand liever die wil dat ik daar een medaille haal dan mijn eigen vader. Dus die medaille is ook natuurlijk een stuk voor hem. Maar ik denk dat het te ver gaat om te zeggen dat ik het puur alleen voor hem doe. Want uiteindelijk heb ik topsport gedaan voor mezelf. En doe ik het omdat ik super leuk vind. En het zou te gek zijn als... We hebben ook een beetje afgesproken dat hij zit nu in het revalidatiecentrum. En jij moet ervoor zorgen dat je daar die medaille haalt. Ik wil mijn medaille daar halen. Dus we hebben allebei ons eigen traject. En hij heeft gezegd dat hij voor te spelen, dat hij dan in ieder geval thuis is. Dus we gaan kijken wie zich eraan gaat houden. Mijn ouders die hebben altijd voor me klaargestaan, van jongs af aan. Zonder mijn ouders had ik sowieso niet hier gezeten. Had ik sowieso niet dat palmares gehad wat ik tot nu toe al heb. Dus ik vind het ook niet meer dan normaal dat je, als de situatie zich op dit moment zo verdrietig voordoet, dat je voor je ouders gaat zorgen. Ja, op mijn palmares prijkt alleen nog niet de Olympische medaille. Nou, voor de rest heb ik op ieder EK en WK dat er is, überhaupt. Van de aspiranten tot aan de junioren, tot aan de min 23 en aan de senioren heb ik allemaal medailles gehaald. Dan ontbreekt toch echt nog die Olympische medaille. En het zou te gek zijn natuurlijk als je die nog kan toevoegen aan je palmares. Ja, dan zou je carrière zeker compleet maken. Maar ik weet ook wel door de jaren heen dat het niet zomaar gegeven is dat je een Olympische medaille gaat winnen. Het zou fantastisch zijn. Maar als ik hem niet zou halen, dan is dat niet het einde van de wereld. Ik heb geleerd dat de volgende dag echt wel weer de zon opgaat. Dus
ook daar zal ik overheen komen. Maar ik ga er wel alles aan doen om op 27 juli die medaille binnen te halen.